De riegen met auto's die het 4 boeten de testrit te wachten. Van Jochen ta 1 uur kunnen mensen die het onmelden binnen haar testen litten. Wij moeten op bedrijfsbezoek in Duitsland en dus hebben we een verklaring nodig. En gelukkig hebben we nu in Leeuwarden een teststraat. Anders hadden we naar Almere of weet ik waar in Nederland gemoeten. En dat wil je natuurlijk liever niet, want dat is helemaal een puinzooi wat corona betreft. Het bedrijf wil het, dus dan werken we daar maar mee. Hè? En u heeft wel klachten? Nee, geen klachten, allebei niet. Ze hebben natuurlijk een bedrijf, die hebben ze. En om dat allemaal, ik zou het zelf ook gewild hebben. Om het zo maar te zeggen. Dan ben je het zeker voor het onzekere, toch? Het testcentrum zit jeder in het Abel Enstra stadion. Maar je houdt nou de vakkar aan het testen van mensen in de auto. Nou, voor de testers is dit veel veiliger. Want je hebt niet de risico's van de aerosolen die om je oren vliegen. En in een ruimte heb je dat natuurlijk veel meer. Je kan altijd de mensen dus vragen of ze gewoon dichterbij willen komen. Of als ze een raampje open doen en ze kunnen een beetje uit het raampje hangen, dan kan je er wel bij. De tests worden op dezelfde wijze uitgevoerd als bij de GGD. 4 in de kiel en in de noos. Nee hoor, ik heb er daar geen angst voor. Laat maar komen. Het zal 2 minuten wat irritatie in je neus geven. Als dat alles is in het leven, dan zijn we heel gelukkig. Jezus, Mina, dat valt niet mee. Tering. Oh, sorry. Jemine. Nee.